Voor liefhebbers van skiërtnis en oude gebouwen binnen het joert en mooie topdagen. Op de Ieper Monumentendagen is het van alles vergeestelijk en net alleen nog gebouwen. Ik een hele stad, Sleert. En dat begon dessa. Boeren, burgers en buitenlui. Welkom hier op Monumentendag 2018. Maar alle monumenten daar aan de porenplakken moeten wel onderhouden worden. Dat kost het geld en dat is een probleem. Het komt eigenlijk op de provincie Friesland aan en op de gemeente zelf. En er is er steeds minder geld. Maar het onderhoud dat we zeggen naar de kerken en de torens van de kerken, dat gaat een heel soort geld kosten. En dan heb ik het nog net eerst over het weeskind en dat ben de klokkenstillen. In de Frieske Marne zie je een heel stadje centraal. In Ljouwert de Squalm. Zij iepen het christelijk gymnasium bij is nou deden dwarren. Het Squalgebouw aan de gymnasiumstitten is iepen in 1923 en het voor een grutpad een monumentale status. Het had een paar heel bijzondere elementen. Natuurlijk de morrenschilderingen, maar ook de trap, de pilaren en de bouwstijl van dit gebouw is uniek. En dat maakt het dus echt dat het speciaal is en dat het echt bewaren wordt.